om de race er goed uit te brengen, hebben we dus een strategieprogramma. Omdat dat nodig is om te weten hoe snel dat we op elk moment moeten rijden. We kunnen natuurlijk niet 100 rijden altijd, maar ook niet 70. Dus we moeten op elk moment weten hoeveel zonlicht erin komt en hoeveel dat we verbruiken met de zonwagen. We krijgen gegevens van het KMI die ons hierbij helpt. We hebben de afgelopen 2 maanden vol getest om te weten hoeveel de zonwagen verbruikt. En dat komt dan allemaal samen in 1 programma en dat zegt ons hoe snel we moeten rijden op elk moment. Een andere zonnewagen voorbij steken is echt enorm hectisch. Zeker omdat er 3 wagens zijn. Er zijn 2 convoywagens en een zonnewagen. Als je die allemaal voorbij wilt steken, dan is dat een 500 meter dat je wilt inhalen. Maar er komen natuurlijk ook inhalers van de andere kant. En er zijn niet heel veel plaatsen waar je kunt inhalen. Er zijn inhaalstroken, maar die komen rond de 20 kilometer. En als je voorbij steekt, ja, dan wil je ook geen 10 km per uur erop rijden, omdat anders er veel te veel energie verstopt wordt. Dus dat allemaal samen zorgt voor een heel grote operationele planning om überhaupt voorbij te kunnen steken.